Mooi de vlaggen heel stok op het sportpark in Wolfhezen komen de spelers op de fiets. Cambuur is op trainingskamp in Wolfhezen hard traint, maar ik stilstingen bij de dij van Nationale Rouw. Want ik vaart de wedstrijd wordt er een minuut stil te houden. Ik denk dat het gewoon hartstikke goed is. Omdat wij vanmiddag met z'n allen hebben daarvoor zitten, ben we steengang met z'n allen. Met alle respect, we hebben Fionne wet tonen kent voor de wedstrijd dat we respect hebben. Tijdens de wedstrijd tonen dat we respect hebben. Dus ik denk dat de nabestaanden, ik zie ze, hartstikke goed in zijn. En sport kan daar ik heel positief in wijzen. Ik denk dat bij de ploeg naar die gaan. Ik kreeg vanmiddag nog een mailtje of een berichtje dat een van onze supporters, voor mij net wenachtig in jou, maar een Cambuur supporter, Emiel Jitter, dat hij er ook bij omkomen is. Hij is je vriendin. Dus ik denk gewoon dat het goed is dat we spelen. En zo wordt er dus gewoon voetballen. Cambuur begint goed aan de wedstrijd. Sterker nog, heel goed. Want hij 2 minuten zit er 1-0 al op het scorebord. Ook Betje scoort hem. De spits liep het in vorm. En Cambuur zet dan terug. Al had het wel heel soort hulp kregen van Almere City. Dit is de reserveur, maar waarom speelt al op de keeper? En die scoort hem helemaal verkeerd in. En dan laat hij erin in. 2-0 van Cambuur. Dat vregen vanzelfs om een verhelling. Reserveur. Het is bedoeld als een waarom-speelbal. Maar de keeper schat het helemaal verkeerd in. En ja, is het 2-0. En Cambuur zet ze terug. Het wordt 3-0. Want hier is Mart Dijkstra. Speelt een goede wedstrijd centraal achterin. En weet ik nog eens een keer zien dat hij goed scoren kan. 3-0 dus al voor Cambuur. Almere City zet er net al te volletje in. Het komt eigenlijk maar 1 keer voor de keeper. Van keeper Seidstra. En dit is Jansen die er toch 3-1 van maakt. Maar Cambuur is indrukwekkend goed in die eerste helft. En dat komt ik op Fjouweringen. De paas is vrij, ook Betsy shot de roemte, luidt ervoor en Sander van der Streek scoort de Fjouweringen. Maar die staan zodat ik blauwe, want de tweede helft is eigenlijk net heel goed meer. Dat komt met name omdat Cambuur maar liefst 8 spelers tegelijk wisselt. Maar met name die eerste helft, die bloed hing in, want die eigenlijk gewoon indrukwekkend goed. Ja, als je dat al zei, dan maar dat zien wij steeds al. Dat zien wij op trainingen, dat zien wij in wedstrijden. Dat het soms ook wel indrukwekkend is voor uzelf ook. En ja, er komen er nog wat jongens bij en we zijn nog wat bezig. Maar ben ik, wat ik steeds zeg, hartstikke blij met de groep die we hebben. Ja, en daar ben we mee aan het trainen. En ik denk die trains, die shots ik terugkom, daar beloof ik het hele hier met terug in. En we weten dat we de steun hebben, hè? Dat is ook belangrijk voor onze jongens en voor onze staf ook. Nou, dat geven we verder uitbouwen. En dat is juist verder te leid, nou al.